Welkom bij de Iggy Pack Release Show. Cut my eye, I think I really like you. I pray to God that you don't like me too. I'm a liar, papaya, and a suck you dry. All I can offer, all bloodshot eyes. Take my heart, I'll have it back full of lies. I breathe myself on the days you cry. Not that I like it, but I need to be. Iggy Pack. Iggy is eigenlijk een heel bendig woord in het Engels voor vies of viezig. En wij jong proberen al je dingen die mensen vies vinden, maar toch ergens stiekem ik lekker ergens proberen samen te voegen. Joh. Alles mij een soort van seksueel tintje. Waarom Iggy Pack? Iggy Pack is eigenlijk voortkomen uit een soort van wanhoopsdaad. Omdat bandleden opeens fit voelen van de vorige band en ik alleen nog oerbleef. En ik dacht, nou mag ik het in mijn eentje maar doen. Wat is uiteindelijk het doel? Uiteindelijk is er geen doel. Wij willen gewoon goede muziek maken. Wij willen gewoon mensen goede muziek jaren litten. Vroegste V bedankt en hou op donderen. Ja!